It was chapter 2, verse 1. En hoofdstuk 2 uit Nehemia, And it vers came to 1. pass in the month of Nisan in the 20th year of King Artaxerxes, which in Farsi is Khashayar Shah, Artaxerxes, when wine was before him, that I took the wine and gave it to the king. Now I had never been sad in his presence before. Therefore the king said to me, why is your face sad, since you are not sick? This is nothing but sorrow of heart. So I became dreadfully afraid. In de maand Nisan, in het 20e jaar van koning Artaxerxes, en die naam in Farsi ken ik niet. Khashayar Shah. Toen er... Can you say Khashayar Shah? No. Come on, try it. All right. Khashayar Shah. Khashayar Shah. That's very good. Oké. So? Oké. Toen er wijn voor hem gereed stond, hief ik de wijn op en reikte die de koning toe. Nu was ik nooit treurig geweest in zijn tegenwoordigheid. De koning zeide tot mij, waarom staat uw gezicht zo somber, hoewel gij niet ziek zijt? Dit kan niet anders dan hartzeer zijn. Toen werd ik zeer bevreesd en zeide tot de koning. I know in Suriname you don't have a king, Ik weet dat in Suriname but u in geen koning Netherlands hebt, you have a queen. maar in Nederland hebt u een koningin. I love your country Ik hou van uw land, because you have a queen. omdat u een koningin hebt. In my country we have a queen. In mijn land hebben we ook een koningin. It's okay to have a queen. Het is oké om een koningin te hebben. I have a queen in my house. Ik heb een koningin in mijn huis. I'm a minority in my own house. There are 5 girls. Ik ben een minderheid in mijn eigen huis. Er zijn 5 meisjes. I came first time in 1973 to Netherlands. Ik kwam voor het eerst naar Nederland in 1973. I was a young boy. Ik was een jonge man. And I preached my first message in 1973 here. En in 1973 heb ik mijn eerste boodschap hier gepredikt. I loved so much that I came for my honeymoon after 2 years. En ik hield zoveel van Nederland dat ik voor op huwelijksreis hier naartoe kwam in Nederland. It was the 700th anniversary of Amsterdam. Het was de 700ste verjaardag van Amsterdam. When you have a king and queen, you would know this. Als u koning of een koningin hebt, dan weet u dit. Normally in the courts of the kings, they had jesters or clowns. En normaliter heb je in het hof van de koning heb je hofnarren of clowns. Why? Waarom? To make the king very happy. Om de koning blij te maken. You don't want people of authority to be sad. U wil niet dat mensen die in gezag zijn, dat ze droevig zijn. When you come to this church, the pastors, the ushers, the elders want to be sure that Pastor Stanley is happy. Wanneer je naar de kerk komt, dan Isn't zijn that de the case? ushers en de anderen willen dat de voorganger Stanley blij is. Is dat niet zo? A leader should be happy. Een leider zou blij moeten zijn. It's very bad to have an angry and sad leader. Het is heel erg als je een boze en droevige leider hebt. But normally kings were very brutal and dictatorial. Maar koningen waren heel brutaal en gemeen, gewelddadig. And also when you study the history, they said that sadness brings sickness. So the king should be very happy to be very healthy. Uit de geschiedenis leer je dat als je droevig bent, ben je ook ziek. Dus ze hadden er voorbaat bij als de koning gelukkig was. In order to enjoy the word of God, go to the context of what was happening that time, you will enjoy it. En als je het wil begrijpen, moet je naar de context van het woord van God gaan om het te begrijpen. So look at Nehemiah. Dus kijk naar Nehemia. He's an utterly stupid boy. Hij is een hele domme jongen. Ungrateful. Ondankbaar. The king has blessed this slave from Jerusalem and he has given him the honor to be standing in his presence. En de koning heeft deze slaaf uit Jeruzalem gezegend en hij is vereerd om in de tegenwoordigheid van de koning te dienen. He has given him a Netherlands passport. Hij heeft een Nederlands paspoort gekregen. He has given him a nice Mercedes-Benz. En een hele mooie Mercedes-Benz heeft hij And he has gekregen. given the honor of this slave to stand in his presence. En hij heeft de eer gegeven aan deze slaaf om in zijn tegenwoordigheid te staan. And his friends told him, don't go inside the court with sad face. En zijn vrienden zeggen tegen hem, ga niet het hof binnen met een droevig gelaat. You are an idiot. Je bent een idioot. Be grateful. Wees dankbaar. Sometimes people tell us, En soms zeggen mensen tegen ons, just enjoy life. God has blessed you, my Christian brother. geniet van het leven. God heeft u gezegend, christenbroeder. Actually, forget about Suriname and Indonesia or Iraq. In feite, vergeet over Suriname of Indonesië of Irak. Jerusalem, where you came from. Of Jeruzalem, waar u vandaan komt. Actually, they deserved it. They were unrighteous, so God punished In them. feite hebben ze het verdiend. Ze waren onrechtvaardig. God heeft hun gestraft. Enjoy life. It's too quick, too short. En geniet van het leven. Het is te snel. Het is te kort. Be grateful to God for the good job you have, your health or your family. Wees dankbaar aan God voor de goede band die je hebt. Voor je gezondheid, voor je gezin. Go to church on Sunday and forget the rest. They will do it. En ga naar de kerk op zondag. Vergeet de rest. Zij zullen het doen. Enjoy. God has blessed you. Geniet. God heeft u gezegend. And Nehemiah did a committing suicide when he was sad. En Nehemia
die pleegde eigenlijk suïcide toen hij bedroefd keek. Because if you study history, they cut the heads of older people who were sad in the presence of the king. Want als je de geschiedenis bestudeert, dan ziet u dat wanneer mensen die droevig waren in de tegenwoordigheid van de koning, hun hoofden werden afgehouden. So he was committing harakiri, Japanese style, by being sad in the presence of Artaxerxes. Dus hij pleegde harakiri op een Japanse manier door droevig te zijn in de tegenwoordigheid van But why was he sad? Artaxerxes. Waarom was hij bedroefd? What made him sad? Wat maakte hem bedroefd? What will make you in Amsterdam sad when you have got everything going in favor of your life? En wat maakt u in Amsterdam bedroefd als alles voor u voor de wind gaat? God has brought you from your own country like I am from Iran, I'm in England, a good wife, children, a good job. Why I should be sad? En God heeft u gebracht vanuit uw moederland naar hier, zoals ik uit Engeland kom. En waarom zou u eigenlijk bedroefd zijn? Alles gaat u voor de wind. U hebt gezin en alles. You know, sadness is not automatic in our bones or muscles. En droefheid is niet automatisch in onze spieren of in onze beenderen. Sadness doesn't come from our watch, whether it's Rolex or a Citizen. En bedroefdheid komt niet uit ons horloge, of het nu Rolex is of Citizen. Sadness is because what we have fed through our brain, through our eyes and ears, to our heart. Droefheid is wat we onze gedachten hebben gevoed. Dat komt daardoor naar ons hart, en door ons oor en naar ons hart. Let's go to the beginning of Nehemiah, one chapter back, first verse. En laten we naar het begin van Nehemia gaan, hoofdstuk 1, vers 1. The words of Nehemiah, the son of Hakaliah. It came to pass in the month of Kislev, which was December, by the way. Kislev is december. In the 20th year, as I was in Shushan, the citadel. De geschiedenis van Nehemia, de zoon van Hakaliah, in de maand Kislev, dat is december, in het 20e jaar, toen ik in de burcht Susan was. The Hanani, one of my brethren, came with men from Judah, and I asked them concerning the Jews who had escaped, who had survived in captivity, and concerning Jerusalem. Kwam tot mij Hanani, een van mijn broeders, met enige mannen uit Juda, en ik vroeg hem naar de Joden, die ontkomenen, die uit de gevangenis waren overgebleven, en ook naar Jeruzalem. And they said to me, En zij zeiden tot mij, the survivors who are left from the captivity in the province are there in great distress and reproach. The wall of Jerusalem is also broken down, and its gates are burned with fire. de overgeblevenen die daar in het gewest uit de gevangenschap zijn overgebleven, verkeren in grote rampspoed en smaad, en de muur van Jeruzalem is afgebroken. So I don't need to be very clever to understand Ik hoef niet heel slim te zijn om te begrijpen. that if you are in the court of the king Artaxerxes and you're Nehemiah, En als u in het hof van Artaxerxes bent, zoals Nehemia, you're kind of immune from the distress from outside. dan bent u een beetje immuun voor datgene wat buiten plaatsvindt. And these Jews from Israel that come a long way on donkeys and dusty and dirty. En deze Joden die waren een lange weg gekomen uit Jeruzalem op een stoffige weg, op ezels en te voet. There was never a way for them to access Nehemiah unless Nehemiah had come out from the palace to the outside gate to meet them in their distress. Er was nooit een mogelijkheid voor hen om Nehemia te ontmoeten, tenzij Nehemia uit het paleis naar hun toe kwam om daar te zijn. Also, there was no way for Nehemiah to be informed unless he was in tune with the radio Jerusalem. En er was ook geen manier dat Nehemia informatie kreeg, tenzij hij afgestemd was op radio Jeruzalem. Now, there are many denominations in churches, Er zijn veel verschillende denominaties en kerken. but I'm sure you will agree with my theology. Maar ik ben zeker dat u zult eens zijn met mijn theologie. If you are in the court of the king, you are very busy. Als u in het hof van de koning bent, dan hebt u het heel erg druk. You know, giving wine is the highest job anybody had at the court of the king. En schenken van wijn is de hoogste taak die iemand kon hebben in het hof van de koning. Because he was the most trusted man to the king. Want hij was de meest vertrouwde persoon van de koning. Because it could have been poisoned. Want er zou vergif in kunnen zitten. He was very intimate to the heart of the king. Hij was heel intiem bij het hart van de koning. So even closer than the prime minister. Zelfs dichterbij dan de minister-president. So, king, what kind of wine do you like? Koning, wat voor wijn wilt u I hebben? like Chateau Rothschild today. Oh, vandaag Chateau Rothschild. King, you had bad stomach last time you drank that wine. I'll give another one. Oh, koning had het viel verkeerd op de maag, dus ik zal u wat anders geven. But you see, Nehemiah had forgotten all that pompous ceremony in the king's palace and gone out to meet his brothers. En Nehemia had al het gedoe vergeten wat gebeurt in het paleis en daalde neer naar zijn broeders. And also, every time he was going to his chambers, he was calling someone. He says, what is happening?
happening to my nation? What is happening in Jerusalem where I came from? En steeds als hij zich terug in zijn kamer, vroeg hij aan zijn broeders, wat gebeurt er in mijn land? What sort of news comes to you every day? Wat voor nieuws krijg je elke dag? What sort of news do you look to receive every day? En wat voor nieuws ziet u uit om te ontvangen elke dag? You see, you get what you're looking for. Dus ziet u krijgt waar u naar uitziet. You search and you find what you're searching. U zoekt en u vindt datgene wat u zoekt.